Bij de derde betinking komen man een soort mensen bij een oor op de Harkema om de slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog te betinken. Van sporthal de Vogelkamp aan zet de stoet aan richting het oorlogsmonument. Wie weer gedenkwaardige dij. Dus die mijn heel de meesten hier weer op het monument weer stilstaan. Ja, dit wordt van nu plaatselijk belang. Wordt het elke keer gewoon georganiseerd. Het monument is geadopteerd door de beide basisschool. De basisschool leest daar om ik een blomstuk daarvoor. En ja, op die manier doen we het al jaren. Bij het monument wordt er om 8 uur 2 minuten stilte houden. Hendrik Adse van Doezem praatte een kwart woord. Daarna wordt stilstaan bij alle slachtoffers van de oorlog. Ik ga een toespraak houden op de dodenherdenking van 4 mei na de 2 minuten stilte hier in Harkema. Mijn beetje het insteek van hoe belangrijk het is om het stilwezen, maar ook de vrijheid trots aan de volgende generatie. Vrijheid brengt ons geloof. Mensen bleven geloven voor onze vrijheid. Vroeger toen was het heel veel mensen die waren doodgegaan en die hebben gevochten voor de vrijheid. Ja, wat vind je ervan dat je 2 minuten stil moet zijn? Ja, ik vind het wel goed. Het was eigenlijk steeds mooi, het is net mooi, maar ja, op een bepaalde manier is het toch mooi. En we hopen met deze denk ik dat mensen respect voor elkaar opbrengen kunnen. En dat is het doel erachter.